In Music Memories praat ik met bekende Nederlanders en duik ik in mooie, maar ook juist moeilijke en soms gênante periodes en herinneringen. En vandaag weer een nieuwe editie met niemand minder dan Emma Heesters. Dag Emma. Hoi. Bij het grote publiek dit jaar bekend geworden door de beste zangers. Maar al veel langer bekend op YouTube. Ja. Want 1,84 miljoen abonnees op dit moment. Klopt. Ja, veel. Best wel. Als Bizar ik het zo aantal, hoor, hè? zeg maar. Ja. Ja. Je bent lekker bezig. Er is zoveel om te bespreken met jou. En dat gaan we doen aan de hand van Music Memories, muzikale herinneringen. Beetje een open deur, maar hoe belangrijk is muziek voor jou? Ja, ik denk wel het belangrijkste in mijn leven. Ik stel voor dat we beginnen met je eerste Music Memory. Oké. Waiting for tonight. Oh, when you would be here in my arms. Waiting for tonight. Oh. Jennifer Lopez, Waiting for Tonight. Ja, grootste voorbeeld eigenlijk. Ja? Ja, en ik keek ook echt toen ik klein was al naar haar. En ik had echt het hele concert opgenomen op videoband thuis. Want hoe oud was je toen je daar naar luisterde? Hoe oud ben je hier ongeveer? Ik denk dat ik hier 5 ben of zo. Ja. Ja, toen ik 4 was denk ik ook al. Altijd Ja. met muziek bezig geweest? Ja, eigenlijk wel. Ja? Altijd zingen en dansen. Naast de tv zat ook een kast met een soort van glazen wand erin. Ja. En dat was altijd mijn spiegel. Ja? Dus dan ging ik daar altijd zo achter staan. Ja, Je bent ook best wel vroeg begonnen met zingen. ja het Kinderverkinder Songfestival heb ik in Zeeland gewonnen. Ja. Dat was voor mij zeg maar de eerste keer op het podium met een band. En ja, optreden. En toen besefte ik eigenlijk van, oké, als ik dit win, dan Kan ik ben het. ik wel goed in zingen. Wie was de eerste die tegen jou zei, hey Emma, je kan best wel goed zingen? Ik denk mijn vader. Ja? Maar ja, dat is dan toch je vader, weet je wel. Dus het is wel fijn als je het op een gegeven moment van andere mensen ook hoort. Ik wil heel even, we gaan even terug in de tijd, want waar we het net over hebben, even een klein fragmentje van jou heel lang geleden. Ik heb wel 100 kleine feestjes in een jaar. Ik spaar ze en bewaar ze in een lijstje in mijn hoofd. 100 kleine taartjes, 100 kleine kaartjes, 100 kleine briefjes met hoera. Wat zie jij als je dit zo terugziet? Hoe kijk jij daar nu naar? Ja, wel met echt heel veel plezier. Ik vond Ja? het toen zo leuk en ik had mijn been gebroken. Dus Ja. ik stond daar zeg maar nog in half gips. Ja. Daarom had ik ook zo'n microfoontje dan gekregen. Dat is natuurlijk ultra Britney Het Spears. is inderdaad heel Britney Dus- Spears-achtig. Ja. Ja. Dat vond ik super leuk. Ja. Die van Zeeland had je gewonnen? Ja, nou mijn vader die was eerst altijd jurylid bij Kinder voor Kinderen in Zeeland. Ja. En ik ging dan al wel eens mee als kind. En op een gegeven moment zei hij van, ja, zou je niet zelf ooit mee willen doen? Dus hij is toen uit de jury gestapt, zodat ik mee kon doen. Ja? Ja. Dat heeft hij voor jou gedaan dus? Ja. Hoe was dat toen? Dat je op de basisschool ik kan- gelijk herkend door dat iedereen zei wat vet. Ja, en wat die even- ja, die vond het allemaal wel cool. En er gingen ook wel wat klasgenootjes dan mee naar Hilversum. Ja? Ja, dus dat was echt heel leuk. When you're ready to go and your heart's left it now, don't give up on your faith. Love comes to those who believe it, and that's the way it is. Celine Dion. That's the way it Ja. is. Het is een bijzondere boodschap dit nummer voor jou. Of een bijzondere betekenis volgens mij. Mijn moeder die heeft vroeger kanker gehad toen Ja? ik nog klein was. En op een gegeven moment is ze daarvan genezen. En had ze een heel Fijn. groot feest. Ja, super fijn. Ik ben zo blij dat ze er nog is. En dat Ja. ze al deze leuke dingen Ja. met mij mee kan maken. Op een gegeven moment had ze een feest gegeven dat ze dan genezen was. Ja. En daar heb ik het nummer gezongen. Dit Als was, kleine Emma. Dit is een foto van toen je dat nummer zong toen. Ja. Wauw. Hoe oud was je toen? Ik denk dat ik hier 5 was of zo, of 6. Kreeg je toen mee in die leeftijd waarvoor het precies was dat je Nee. dat zong? Of is Nee, dat allemaal later? Totaal niet. Nee. Nee, want dit is ook Engels. Dus Ja. ik wist toen niet de betekenis. Maar hoe vaak zet je het nog op? Nou, ik zet het niet meer vaak op. Ik had ook zeg maar tot voor beste zangers eigenlijk dat ik altijd wel een soort van emotioneel werd bij dit nummer. Ja. En toen heeft Rolf Sanchez hem in het Spaans gezongen en een Ja. soort van feestelijke versie ervan gemaakt. Toen, En sindsdien ja, is het wel weer lekker genieten. Als ik dus dit een hele hoor. andere betekenis heeft het Ja. gekregen toen. Ja, Ja. ja. Daar ben ik er wel dankbaar voor. Ah. Hey Emma, dag lieverd. Al heel je leven vind je het fijn om te zingen en te dansen. En we zijn ook heel blij voor jou dat je nu ook in Nederland zoveel mooie kansen krijgt. Dat zoveel mensen je volgen en met je meeleven. Tot gauw! Je Ik moeder. zie dat ze dit zo awkward vindt om op te nemen. Oh, heel leuk. Zij is ook, ja, ik merk gewoon ook aan mijn moeder, dat ze is gewoon nog heel blij dat ze er dus is om het En mee dat te mag maken. meekrijgen. Ja. Laten we je volgende muzikale herinnering erbij pakken. Ja. Get me out of here, 'cause my eyes are burning from this silly taste. Let your power when you show me you
Esme Denters, waar doet die aan denken? Nou, ik ging heel veel op vakantie met een goede vriendin van mij. Ja? En wij zaten dat op een vakantie in Napels, dat heel veel te zingen. Ja. Ja, Nora. Dit is er? Ja, ja. Ja, en ik. Ja. Vreselijk dat jullie deze foto hebben Wij hebben gevonden. alles. Iemand vroeg ons, waarmee we dan op die excursie waren of zo, van ja, maar als jullie kunnen zingen, kan je dan eens wat zingen? ja. En toen hebben we dat Vragen gezongen. mensen dat vaak? Van zing dan wat? Als je gewoon... Ja, en dat is ook wel een van de redenen waarom ik mijn YouTube-kanaal eigenlijk Ja? wel ben begonnen. Even terug naar die vriendschap, hè? Wat vinden die daar buiten van je muziekcarrière? Hoe kijken ze ernaar? Ja, die vinden het echt heel leuk. Want Ja. die weten natuurlijk al heel lang dat ik altijd eigenlijk heb gezongen en Ja. gedanst. En die zien dat nu helemaal zo gebeuren voor mij. Dus die zijn echt heel trots. Wat wel interessant is, Esme Denters heeft een klein beetje hetzelfde pad. Nou, niet eens een klein beetje, die heeft hetzelfde pad een beetje bewandeld. Door ook groot te worden via YouTube, covers te maken. Het is uiteindelijk heel anders met haar afgelopen dan de weg die jij nu aan het inslaan bent. Is dit Ja. wel een soort angst voor jou, de weg van Esme Denters? Ik probeer altijd gewoon de toekomst heel erg positief in te zien. Ja. En, ja, ik denk dat het wel echt een heel goed voorbeeld is van om te laten zien aan mensen hoe het ook kan. Ja, Want de muziekbusiness is gewoon super hard. Ik denk ook dat het misschien toentertijd heel moeilijk is geweest voor een recordlabel om dan iemand van YouTube te pakken Ja. en dan tot een ster te maken. Want het was toen, zij was de eerste waarmee dat gebeurde volgens mij. With a taste of your lips, I'm on the run. Your toxic, I'm slipping under. A taste of a poison paradise. I'm addicted to you. You know that you're toxic. Britney Spears, Toxic. Ja, Dit was de eerste videoclip waarbij ik echt wist van, oh ja, ik vind vrouwen echt heel interessant. En wat is jouw herinnering aan dit nummer? Nou, ik heb wel ooit een vriendje gehad waarvan ik achteraf achterkwam dat hij onwijs veel loog. En Oké. het klopte allemaal geen reet van, zeg maar. Ja, Dus ja, een beetje toxic vriendje. Ik Oké. ben er ook pas een jaar geleden of zo achter gekomen. dat hij loog over die Ja, ja. Heftig. Gelukkig leer je van heel veel dingen in je leven. Dus Daarvoor heb je Ja. exen. Ja. ja. Spreek je hem nog wel eens of is dat helemaal... Nee, ja, hij belde me toevallig vorige week midden in de nacht en ik heb hem geblokt, want ik heb er geen zin in. En hoe is dat nu? Nou, ik heb wel echt een lange tijd nog een vriend gehad. Maar Ja. dat is echt toevallig net vorige week uitgegaan. Ja, En ik ben nu zeg maar heel blij dat ik het gewoon zo druk heb. Want nou kan ik een beetje uitstellen met het verwerken. En gelukkig kan ik ook veel daarover schrijven. Er is heel veel wat ik zeg maar hem eigenlijk zou willen zeggen. Maar ja, helemaal niet zeg. En dat Nee. gaat hij dan later terug horen in muziek. ja. Benieuwd welke muziek daar dan binnenkort allemaal uit Ja. voortkomt. Laten we je volgende music memory erbij pakken. I'm at a payphone trying to go home. All of the change I spent on you. Where are the times gone? Ja. Baby, it's so wrong. Where are the plans we made for Ik cringe helemaal als ik dit hoor. Ja? ever after did exist? Row 5, Payphone. Je zegt ik cringe helemaal als ik dit hoor. Waarom? Nou ja, ik hoor gelijk al natuurlijk dat die mix is gewoon niet goed. Nee? Nee, en ja, weet je, dit was mijn eerste filmpje op YouTube. Ja. Dus ik had toen 2 of 3 verhuisdozen op elkaar gestapeld. Ja. Camera erop, mooiste lampje uit de woonkamer erbij gezet. Wanneer was dit? Hoe oud was je hier? Ik was er 18 of 19. Ja. En dat was de tijd dat je dacht, oké, ik ga het op YouTube gooien, mijn nummers. Hoe werd de eerste ontvangen? Weet je dat nog? Ja, dit ging op YouTube eerst heel sloom. Dan was ik Ja? echt super blij als ik in een half jaar 10.000 views kreeg. En Ja. ja, dat krijg ik nu in een uur bijvoorbeeld. Ja. Wanneer was het moment dat je dacht, oké, ja, maar dit is gewoon mijn business nu, zeg maar. Ik kan hier gewoon van rondkomen. Nou, dat is echt geleidelijk gegaan. Ja. Maar toen ik iets van 200.000 abonnees had, dacht ik wel van ja, maandelijks komt er wel dit Ja. binnen. En toen zag ik wel echt het verdienmodel erachter. Ja. Maar het is nooit echt mijn drijfveer geweest. Want ik dacht, Nee. ja, als ik dat als drijfveer ga Moet je nemen, ook niet dan hebben, denk ik. ga ik niet meer goed mijn Nee. nummers kiezen. En, Hey, een hele gekke vraag. Maar als jij niet zou zingen, wat zou je dan doen? Wat was je dan nu geweest? wow, nou, ik heb nog ooit een maand bedrijfskunde gestudeerd. Oké. Dus misschien iets in het zakenleven. Zie je jezelf dat ooit nog doen? Of denk je van, nee, ik blijf lekker meeleven zingen? Want je stem, het is ook iets kwetsbaars. Hè? Aan de ene kant, Ja, supermooi instrument. nou, het lijkt me wel leuk om ooit bijvoorbeeld de basis zijn van een platenlabel of zo. Ja. Dat zie ik mezelf nog wel doen. Maar dan heb ik het echt over dat ik als ik Nog 40 lang ben of niet, zo, ja, 50 ja, weet je ja. wel. Je doet nu vooral covers. Ja. Wanneer komt de eigen muziek van Emma? Dat willen we. Nou, als het goed is in januari 2020. Dat is snel. Ja, ik
heb 2 best wel leuke samenwerkingen. Mag je daar al iets over zeggen? Nee, nog niet. Nog niet? Nee, maar ik denk wel snel hoor. Ken ik ze? Ja. En laten we je volgende Music Memory erbij pakken. Please have mercy on me. Take it easy on my heart. Even though you don't mean to hurt me. You keep tearing me apart. Would you please... Shawn Mendes, Mercy. Ja. Ontzettend bekend nummer. Ja. Ik heb het ooit gecoverd. En ja, toen belde Glamour mij, Amerika. Van, ja, we willen jou interviewen. En toen lieten ze opeens een filmpje zien dat Shawn Mendes het zo voor zich had. En Ja. daarop zat te reageren. Zullen we hem even zien? Ja. We hebben hem hier. Take it easy on my heart, even though you She sounds incredible. hurt me. You keep tearing me apart. Would you please have mercy? You know what is so awesome? You can clearly hear when somebody's like done editing to their voice and stuff in the cover, and she's completely natural and she sounds incredible. I need you to set me free. Ja, heel vet. Ja, hè? Hoe was dit om te zien, dat je dit ineens te zien kreeg? Je wist Ja. het niet dat ze Nee, dat ik hadden wist gedaan. het niet. En ik kon eigenlijk alleen maar denken, wat de fuck is dit, weet je Ja. wel? En ook heel slecht eigenlijk. Ik kon alleen maar kijken hoe knap die wel niet was. Ook. Ja, Ja, weet je wat ik heel leuk vind? Als er zoiets gebeurt, of ook met beste zangers bijvoorbeeld, Ja. dan zijn er zoveel fans die dan mij al heel lang volgen en die dat dan zien gebeuren. En Ja. daar krijg ik zulke leuke reacties van. snap ik, ja. Want laten we even gaan naar Beste Zangers. Je zei net al van een hele nieuwe setting. Hoe was dat? Want je gaat ineens iets heel anders doen Ja, dan je normaal doet. het was ontzettend leuk. Ja. En het was ook een hele leuke groep en heel erg verschillend. Heel Dat, verschillend. ja, en dat vond ik heel leuk ook om terug te zien in de afleveringen. En dan ben je er ook nog eens een prijs mee laatst. Ja, MTV Award. het is echt zo'n grote eer. Ja, hiermee zegt MTV eigenlijk dat ik het grootste aanstormende talent ben van Nederland. Dus Dat vind je nog een beetje onwennig, of niet? ja, ik vind het heel gek om te zeggen. Ja. Met wie zou je ooit nog een track willen maken? In Nederland zou ik heel graag met Marco Ja. zingen. Martin Garrix lijkt me ook leuk, ook Ja. omdat hij Nederlands is. Een beetje dezelfde leeftijd. Ik denk dat de mooiste jaren voor jou er aan gaan komen binnenkort, Emma. Nou, thanks. Ik hoop het. Ja. Nou, bedankt Emma dat we een kijkje mochten nemen in jouw leven. Ja, jij bedankt. Aan de hand van deze Music Memories. Er is er nog eentje, want we doen ook altijd een schaamplaat. Ik ga nog niet zeggen welke het is, want daarvoor moet je even naar 538.nl/musicmemories. Dankjewel voor het kijken. En als je nou geen nieuwe video wil missen, abonneer je dan op het 538 YouTube kanaal. En doe ook even het belletje aantikken, dan krijg je een notificatie. En doe een duimpje omhoog voor deze video. En laat even weten in de comments wat je van deze video vond. Dankjewel. Was hem weer, 538 Music Memories met Emma Heesters vandaag. Thanks Emma. Jij bedankt voor het kijken. Ik zie je volgende keer weer. Joe.